Ik ben Jan van der Meul, 88 jaar. Ik ben al 58 jaar kunstenaar. En ik ben begonnen als graficus en later ben ik aan het schilderen ingegaan. Ik ga een hele grote cursussen doen, workshops, exposities, enzovoort, enzovoort. Nou ja, wat er mij aan de hand is, dat is heel triest. Maar als je wat oud wordt, dan krijg je van alles dus. Maar mijn eigen die binnen net meer goed, ik zie net meer goed. Ik zeg dan wel eens, ik ben haast blind. Mijn dochter die komt nou en dan, of een van mijn kleindochters, die komen dan, die zorgen even in de koelkast, dat het behoorlijk hoe de datum is. Ik iets van tafeltje dekje. En dat waar ik mezelf op in een magnetron, dat kan ik eigenlijk nog correct vinden, of bij een loop. En verder, als er visite geweest is, dan moet ze alles op hetzelfde plakdeel zetten, want anders vind ik het net weer. Als het zoutvaatje net stiert, werd het oorzeltje stieren, dan zie ik het hele huis zo. Kan ik het niet meer vinden. Ik zie net meer wat teken in mat. Ik kan niet een schilderij meer maatje. Want, ja, ik kan wel schilderij maatje, maar dan moet ik heel op mijn gevoel in. Jo, ben je nog altijd dwaande? Ik ben nog altijd dwaande, ja zeker jongen. Dat jet er net uit hè. Dat wat in je genen zit, hè, wat zijn talent nemen, dat hoor je tot OED. Mag ik jou nog helpen? Ja, dat mag me even helpen, ja. Dan mag je even zien als je witte verven in de hesten. Wit. Rood kan ik nog wel zien. Rood kan ik wel zien, maar wit kan ik niet zien. Kijk, dat is rood, dat weet ik. Ja, dat is hem. Oké. Deze keer kan ik jou even assisteren, maar hoe doe je dat nou als er net in is om jou te helpen? Dan zet mijn hulp, die is nou even het west, maar die zet de kleuren op het tubus. Zit je zwart in? Ja. Ja, hè? Oké. Dan had ik hier net een injectie gehaald en waar leg ik die nou neer? Ken je de door nou wel uit? Ik ken het door net meer uit, nee. Dat is heel triest. Ik zit hier in een eenzame opsluiting. Ik hoor net een enkele band om, want ik kan nergens in. Ik ben 1 keer op een fiets voortwest en dan ik weer nog geen 200 meter voort. Toen dacht ik, ja, ik kom nooit weer thuis. Toen had ik een vreeg en die had me thuis gebracht. En dat is wel heel teleurstellend. Dus juist al wat ik doe. Kijk, nou ben ik al in het Fries bezig, maar ik zuig nou een beetje verdunde zwarte acrylverf in deze injectiespuit. Die ga ik zo meteen gebruiken om te tekenen. Maar wat ik altijd ook tegen de cursisten zeg, dat is als ik cursussen ga, dan was het van, Jan, wat moet ik tekenen? En dan zeg ik altijd, wat heel belangrijk is dat je probeert niet na te denken. Hoe meer je nadenkt, hoe meer je in verwarring raakt. En toen ik niet zo goed meer kon zien en toch de aandrang voelen als kunstenaar, want dat heb je, daar kom je niet omheen. Die aard, die blijf je houden. Denk van ja, ik moet toch op de een of andere manier mijn schilderijen blijven maken. En dat doe ik nu. En waar heb ik nu die verf neergelegd? Oh ja, hier. Kijk, ik pak maar wat. Ik denk niet na. Ik probeer zo weinig mogelijk na te denken. Maar ik kom er niet helemaal omheen. Ik ben dus met wit begonnen. En ik heb in mijn hoofd het idee van dat moet een beetje de bovenkant worden. Dat wordt dus, als het goed is, lichtblauw. En ik doe maar wat. Maar alles wat ik doe is wel heel serieus. Je moet dus niet denken van die man die heeft het verstand niet. Want het gebeurt wel met mijn volle verstand erbij. En hoe belangrijk is het voor jou dat jou de kunst nog hebben? Oh, dat is alles in mijn leven natuurlijk. Hè? Dat is... Ja, dat is... Zonder die kunst ken je niet. Hè? Dat is een gave die je hebt... Ja, ik zet mijn handtekeningen er even onder, want dat is heel belangrijk. En nou ga ik er even oorheen. Maar het... Zo.
Hatsa. Jongen, wat had je nou makken, jong? Geen idee. Maar het komt er wel uit, hè. Die brein het dit makken, hè. Er is een orgaan in het lichaam en dat is het brein. En dat bepaalt alles. Dat regelt dat de handen beweegsten en de voeten beweegsten. En die moelen en die eigen. En mijn eigen doet het net zo goed meer. En toch moet ik wat op dit papier zetten. En dat is nou gebeurd. Dat is het klaar. Dat mag er niks meer aan doen.